Kom nou. Ja, Hansie, kom al. Ik heb spekkies. Oh, en ik heb koekjes. Waar gaat het over? Klaas Vaak. Volgens mij haalt hij het zand uit het bos. Nee, van de maan. Wat zegt ze? Niet met volle mond praten, Grietse. Sorry. Uit de duinen. Maar hij haalt het zand niet zelf uit de duinen. Wie doet dat dan? De zandkabouters. Zandkabouters? Dat verzin je. Sst, je maakt het hele sprookje pas nog wakker. Nee, echt, Anoura. Het is net zo bijzonder als het sprookje van jou en die kikker. Of het sprookje van het kapje en de wolf. Ja, maar wij wonen allemaal in het sprookjesbos, Hans. Klaas Vaak en zijn zandkabouters heb ik hier nog nooit eerder gezien. Hij woont daar verderop, in een heel mooi zandkasteel. Maar jij droomt toch wel eens? Ja, natuurlijk. En jij, Anoura? Ja, elke nacht. Grietje? Meestal van taart. Oh! En soms heb ik 's ochtends nog een zandkool in mijn ogen. Ik ook. Nou, al die mooie dromen komen van hem. Van Klaas Vaak. Maar ik snap niet hoe zandkabouters al dat zand uit de duinen kunnen halen. Kabouters zijn toch heel klein? Ze zijn met heel veel. En ze werken heel hard. Kijk. De eerste graaft en vult een zak met duinzand. En geeft die door aan de kabouter naast hem. Die geeft de zak dan weer door aan de volgende kabouter. Ze vormen een ketting die helemaal doorloopt tot aan het zandkasteel van Klaas Vaak. Rond middernacht komt de eerste zandzak aan. En dan gaat het snel. Ze zijn er! Ja. Zand, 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 zand. Is het ontstaan, zo gaat het elke nacht. Hier werken zandkabouters met een heleboel geduld. Ze graven af en aan, en zo wordt met die vracht de ene na de andere jute zak met zand gevuld. Zand, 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 zand. Zo gaat dan het zand, al lijkt het nog zoveel, langs alle zandkabouters in een hele lange rij. Van hand tot hand tot hand, zo naar het zandkasteel. Met iedere kabouter komt dat steeds iets dichterbij. In de nacht, als een ieder ligt te slapen, gebeurt er hier van alles waar de wereld niets van weet. In de nacht, ligt een ieder in zijn bedje. Maar werken in de duinen zandkabouters bij de vleet. Dat gaat met man en macht, tot alles is voldacht. Omdat hij erop wacht, en wacht en wacht en wacht. In de nacht, in de nacht. Kruiwagen parkeren, ja, zandzakken sorteren. Heel goed, Coral. Oh nee, hoe deed ik het nou weer verkeerd? Nee, toch? Ik ben toch niet weer gezakt, hè? Nee, ik zeg juist dat het heel goed gaat. Als jij de rest van de toet zo doet, ben je zo meteen eindelijk hoofdzandkabouter. Ik schrik met een kaboutermutsje. Zeg, ik zeg alleen maar dat het heel goed gaat. Moet ik dan niks meer zeggen? Nou, dat lijkt me beter, ja. Zappa. Sorry, het spijt me. Ik ben gewoon zo zenuwachtig. Ik ben al zo vaak gezakt. Och, maak je geen zorgen, goed, we zijn in het zandkasteel. En nu? Wat? Oh, wacht even, zandkasteel. Bij de Z van zandkasteel. Zand, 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 zand. Ik volg het zand getrouw. Het moet van hier naar daar. En elke nacht verloopt volgens hetzelfde ritueel. Dan komt de lange trap. Zo brengen wij het naar de allerhoogste toren van het grote zandkasteel. In de nacht, als een ieder ligt te slapen, beginnen wij met werken in het donker uit het zicht. In de nacht, ligt een ieder in zijn bedje. Maar brandt er in het zandkasteel nog overal het licht? Dat gaat met man en macht, tot alles is volbracht. Omdat hij erop wacht. En wacht en wacht en wacht en wacht. En wacht en wacht en wacht en wacht. Wacht en wacht en wacht en wacht en wacht en wacht en wacht. In de nacht. In de
in de nacht. Dan vlieg ik over de wereld. Dan ga ik met O op bezoek bij iedereen. In de nacht, in de nacht. In het licht van maan en sterren blaas ik al mijn slaapzak over alle kindjes heen. Mijn taak is pas volbracht als iemand slaapt en lacht. Dan fluister ik slaap zacht in de nacht. Hallo, in de nacht. Hallo, in de nacht. Hebben jullie heel goed gedaan, zandkabouwtjes? Hou die kant op. Zo. Kom maar. Hup. En, hoe heeft Korrel het dit keer gedaan? Goed. Wat? Ja, heel goed zelfs. Cum laude. Geen enkele fout. Korrel, is dat waar? Ja, het spijt me. Stom. Auw. Nee, Korrel, je bent geslaagd. De muts. De muts! De muts! De muts! De muts! Korrel, bij deze benoem ik jou tot de hoofd zandkabouter! Gefeliciteerd! Ja! Oh! Het is gewoon... Ik heb de muts! Het is gewoon... Ja. Ik ga het iedereen vertellen! Hey, wacht jij eens even! Oké. Waarop? Ik heb je nodig. Korrel, je weet wat je te doen staat. Je bent nu hoofdzandkabouter. Oké. Zeg, wat sta ik hier nou te treuzelen? Ik moet aan het werk! Tot zo! Kijk eens. Ja. Ah. Zand. Ah. Zo. Korrel! Ja, meneer Vaak! Het toverzand is klaar. En de lege zak is nou jouw taak. Zeg. Jij weet toch wel hoe of wat? Ja, dit tuurlijk. Korrel, weet jij het zeker? Ja. Oh, gelukkig. Ik heb helemaal geen tijd om het uit te leggen. Ik moet aan het werk. Ja, komt goed, meneer Vaak. Ik vertrouw je. Ja! Ah, wat moet ik hier nou mee? Oh, en ik had het kunnen weten. Het stond allemaal op de laatste bladzijde van het leerboek. Maar daar heb ik chocolademelk overheen geknoeid. Oh, denk na, Korrel. Denk. Auw. Ik moet hier naar... Het raam. Jongens, kijk, mijn muts, ik ben geslaagd. In de nacht, dan vlieg ik over de wereld. En blaas ik al mijn slaapzand over alle kindjes heen. Mijn taak is pas volbracht
als iemand slaapt en lacht, dan fluister ik slaap zacht in de nacht, in de nacht. Slaap zacht, slaap zacht, kom laat. Slaap nu maar komen, want Klaas Vaak die brengt je naar dromenland, waar wat je maar wil op je wacht. Slaap zacht, ik zie je gapen, je bent al moe. Slaap zacht, ga maar slapen, je oogjes toe. Ik geef je je dromen vannacht. Slaap zacht, zand, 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 zand. Mijn taak is pas volbracht. Als iemand slaapt en lacht, dan fluister ik slaap zacht. In de nacht, in de nacht, slaap zacht, slaap zacht. Ik ga naar grootmoeder koekjes brengen. In het bos, ik ga naar grootmoeder koekjes brengen in het bos. Oh, kijk dat huisje! De dakpannen zijn van pannenkoeken. Oh, ik zie lollies, spekjes en chocola. Kom, we gaan er naartoe. Ja. Stuiterde bal, en kijk dan eens hoe vlug. Stuiterde bal, ook weer naar je terug. Grootmoeder deed zo raar. Het huisje zag er anders uit. De bal was zo zwaar. Hè? Dat is vreemd. De kinderen worden wakker. Dat is nog nooit gebeurd, oehoudoe. Dus ze zitten rechtop in hun bedjes en ze zien er geschrokken uit. Ja. En ze lagen net zo lekker te slapen. Misschien zijn het hun dromen. Ja, wat zou er nou mis kunnen zijn met hun dromen? Ga naar Roodkapje koekjes brengen in het bos in. Ik ga naar Roodkapje koekjes brengen. Huh? Ja, ik dacht Roodkapje kan weer wat lekkers gebruiken. Grootmoeder, ik begrijp hier niks van. Wat valt er nou niet te begrijpen? Jij bent ziek, ik heb koekjes. Huh? Grootmoeder, is er iets? Liefje, je oren. Wat is er met mijn oren? Wat heb jij grote oren? Wat een vreemde droom was dat, zeg. Alles door elkaar, het is de wereld op zijn kop. Maar hoe kan dat nou? Ik breng de kinderen altijd fijne dromen, maar dat was geen fijne droom. Och, zeker niet fijn. Ik zou willen zeggen, verontrustend. Maar dat kan niet. Oh, dat mag niet. Kinderen horen fijn te dromen. Oh, ik weet niet of ik die droom van Hans en Gietje nog waar kan vinden. Kijk, Grietje. Daar is het snoephuisje. Oh, ik ruik de lollies, spekjes en chocola. Ik begin bij de pannenkoeken. Ik ben de chocola. Ik
Knibbel, krabbel, knuisje. Wie krabbelt er aan een groentehuisje? Groentehuisje? Dit is koolraap. Eeuw, en dit is broccoli. Hebben jullie zin in een gezonde groenteschotel? Met witlof en spruitjes. Ebbel, spruitjes. Oh, ik kan hier niet langer meer naar kijken, zeg. Oh, die dromen zijn lelijk. Nou, wat betreft de schijf van werf lijkt mij dat helemaal geen probleem. Nee, lelijk. Oh, er gaat hier iets vreselijks mis. Maar heb je iets veranderd aan de spreuk? Nee, natuurlijk niet. Heb je iets veranderd aan het zand? Nee, uilenbal. Ook het zand is precies hetzelfde. Oh, dat zijn die kinderen. Wat? Ja, die kinderen zijn gek. God. Dat zou toch kunnen? Hoe komen die kinderen nou aan die rare dromen? Stuiterde bal. En kijk dan eens hoe vlug. Stuiterde bal. Ook weer naar je terug. Steeds wat mij is aangeleerd. Eind van het lied. Tot mijn verdriet. Loopt heel de boel hier keer op keer verkeerd. Zijn spreuken die ik tot nu toe vertrouwd heb. Maar wat als ik het nou een keertje fout heb? Weg mijn mooie dromen. Voor die mooie dromen komen hele rare in de plek. Weg mijn mooie nachten. Wie zit er te wachten op een droom die raar is en heel gek? Is het zand? Doe ik iets fout? Mijn dromen zijn ineens niet meer zo leuk. Oh, geen vaste hand. Word ik te oud? Misschien maak ik een foutje in de spreuk. Stel dat ze hele nachten op gaan blijven. Ja, om zo hun gekke dromen te verdrijven. Weg mijn mooie dromen, voor die mooie dromen komen hele rare in de plek. Oh, weg mijn mooie nachten, wie zit er te wachten op een droom die raar is en heel gek. Ja. Volgens mij is het goed. Het is tijd. We moeten nu echt gaan. Nog heel eventjes. Ja, maar de nacht is al bijna voorbij. Oh ja? Korrel! Ja, meneer Vaak! Ja, wat ik nog wilde vragen, hè. Ik weet niet zo heel goed wat... Nee, Korrel! Niet! Nu! Oh, oké. Kijk. Dat toverzand ziet er toch gewoon prima uit. In één woord hartstikke mooi. Als ik die kinderen maar niet weer van die rare dromen bezorg. Ach, wel nee, komt helemaal goed. Maar als het misgaat, wat dan? We hebben het in ieder geval geprobeerd. Hè? Nou, pap. Ik strooi, ik zing, ik tover. Maar straks blijft er niks over.
van de mooie dromen van Klaas Vaak. Van de mooie dromen van Klaas Vaak. Ik wil echt niet slapen. Nee. Niet alle spekkies opeten. Daar moeten we nog de hele nacht mee doen. Niet gapen, Hans. Als jij gaat, heb ik ook. Ik ben moe, Hans. Ik ook, maar ik wil niet slapen. Ik ben zo bang dat ik dat vieze groentehuisje dan weer zie. Met die gezonde groentehek zeker. Misschien heel even slapen. Heel kort. Dan dromen we vast niet. Nee. Wacht, ik heb een idee. We slapen om beurten. En als we zien dat de ander gek droomt, maken we die meteen weer wakker. Ja. Maar wie slaapt er als eerst? Slaap jij maar. En jij blijft op? Kun je dat wel? Ja, slaap lekker. Weet je het zeker? Ja. Kun je dat wel? Pff, natuurlijk kan ik opblijven. Wie kan dat nou niet? Slaap zacht. Nee, ik lust helemaal geen spruitjes. Nee, geen broccoli. Maar hoe kan dat nou toch weer? Ik heb nog helemaal niks gedaan. En toch dromen ze al. Wat zie ik daar? Oh, zwart zand? Nou ja, zeg. Oeh, ik heb wat gevonden. Zwart zand. Zweeft dief, zweet zolen, zwart zand. Ja. Pikzwart. Ach, het leek wel potgrond. En iemand blaast dat dus over die kinderen heen. Ja, ik denk het. En daardoor worden hun dromen gek. Ja, ik denk het. Maar wat doet dat dan precies? Oh, ik heb geen idee. Er zit dus maar één ding op. Ja, dat is... Zelf proberen! Oeh, ja. Wat? Zelf proberen? Ja, dat zand. Zelf proberen. En nou kijken wat er gebeurt. Oh, riskant, onder. Nee. Ik ga slapen. Jij blaast dat zwarte zand over me heen. En dan zie ik wel wat het met me doet. Weet je wat? Zing mijn slaapliedje. Ik? Ja, dat kun jij best. Nou, het is mijn toonsoort ook niet, dus dat is heel onhandig. Als zing! Ja, natuurlijk. Slaap! Sorry. Slaap! Slaap zacht. Slaap zacht. Kom later. Nacht nu maar komen. Nee. Kom laat de slaap nu maar komen, want... Slaap vaak die breng... Klaas vaak die breng je naar Droomland. Droomland. Oh, ik verlang zo naar Droomland. Want je hebt hele nacht hard gewerkt, dus ik gun je nu ook wel een tukkie. Zo doe ik dus geen oog dicht. Och, ik zing het zelf wel. Psst, ik zing. Slaap zacht, kom later, slaap nu maar, kom maar, want Klaas Vaak, die brengt je naar Dromenland. Zeg, droom ik al? Nee, dan probeer ik het gewoon nog een keer. Ja. Oké, daar gaan we. Slaap zacht, kom laat, slaap, nu maar kom maar van. Klaas Vaak. Hij slaapt. Zeg, kinderen,
Willen jullie mij helpen? Ja, zeg. Ik pak zo meteen het zwarte zand, ja? Dan tel ik tot drie. En dan blazen we met z'n allen het zwarte zand over Klaasvaak heen, ja? Goed. Pak ik het zand. Komt-ie. 1, 2, 3. De nacht voorbij, zo druk bezet. Het werk is voor vannacht alweer gedaan. Nu ben ik vrij, ik mag naar bed. En morgen start ik weer van voren aan. Zo heerlijk in mijn eigen zandkasteeltje. Mijn eigen fijne huisje, mijn juweeltje. Oh, oh, oh nee, oh nee. Oh, oh, mijn zandkasteel kan in. Oh, oh, oh nee. Oh nee, oh nee. Oh, oh, oh. Klaasvaak, Klaasvaak, wakker worden. Oh nee, kinderen. We moeten samenwerken. Zeg, ik tel tot drie en dan roepen we met z'n allen. Oeh. Wakker worden! Ja. 1, 2, 3! Oeh, wakker worden! Oh nee, als hij blijft slapen, dan blijft hij zo gek dromen. Goed, we doen het nog een keer. Maar dan doet iedereen mee, ook de papa's en de mama's, ja? 1, 2, 3! Oeh, wakker worden! Oh, mijn zandkasteel! Rustig! Ja, er is niks aan de hand met je zandkasteel. Het was maar een droom. Oeh, erg was het. Het was verschrikkelijk! Verschrikkelijk! Het was verschrikkelijk! Ja. Dit is dus heel duidelijk het probleem. We hebben de boosdoener gevonden. En nu kunnen wij een oplossing gaan zoeken. Ah, heb jij nog van dat zwarte zand? Er zit nog een beetje tussen. Ja. Oh, dat is genoeg. Ja. Kijk, dan pakken we deze erbij. Ja. En dan gaan we eens kijken. En, zie je wat? Dat is vreemd. Wat vreemd? Ja, dat snap ik niet. Ja, wat snap je niet? Er zitten een paar van mijn zandkorreltjes tussen dat zwarte zand. Van jouw betoverde zand? Ja, ik herken het meteen. Krijg nou borstveren. Dat is jouw zand. Ja, iemand gebruikt mijn toverzand om de kinderen van de wereld raar te laten dromen. Maar hoe komt iemand nou aan jouw toverzand? Ja, dat is de grote vraag, mijn vriend. Daar moeten wij een antwoord op zien te vinden. Kijk, die kristalstructuur die lijkt wel geen... Meneer Vaak, mag ik u alstublieft even storen? Nee. Maar het is echt heel belangrijk. Hoeveel belangrijk? Stuif, wat is er aan de hand? De zandzakken zijn op. Och, de zandzakken op. Nou, dan ga je naar Korrel, die is hoofd zandkabout. Die gaat ja, maar magazijn. Korrel is dus druk. En als er geen zandzakken zijn, dan komt er geen zand uw kant op. En als er geen zand uw kant op komt, dan... Wilt u alstublieft even meekomen? Ja, natuurlijk, Stuif. Ja, natuurlijk, Stuif. We hebben namelijk niks beters te doen. We kunnen prima onze tijd investeren. Tijd voor een feestje! Hap, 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 hey, ja. Eindelijk hoofd zandkabouter. Wat een wonder, wat een stunt. Dus de dag die moet gevierd. Met mezelf als middelpunt. Ben geslaagd, dit is geweldig. Ik ben nog nooit zo blij geweest. Dus is het kasteel versierd, want vanavond vier ik feest. Hey, ja! Hop!
zandkabouter. Heel die nacht is goed gegaan. Ik geniet al wekenlang van mijn mooie nieuwe baan. Maar alleen die lege zakken, weet niet wat ik daarmee moet. Smijt ze dus maar door het raam en dat gaat al weken goed. Luister goed, ik heb een plan. Wedden dat dit sneller kan. Yeah! Oké. Zandkabouter Korrel. Hey, kijk eens aan, wat leuk. Komen jullie mee feesten? Nee, wij komen niet mee feesten. Oh, oké. De zandzakken zijn op. Oh, oké. Nee, dat is niet oké. Normaal gesproken liggen er iedere avond schone zandzakken, maar nu is er dus geen zandzak te vinden. Ja, wat doe jij met die lege zandzakken? Niks. Niks? Oh, ik wist dat het mis zou gaan. Het stond allemaal op de laatste bladzijde. Welke laatste bladzijde? Van het leerboek? Ja. Ik was een avond laat nog aan het studeren en toen ben ik blijkbaar in slaap gesukkeld. En toen is er zo een hele mok chocolademelk overheen gegaan. En ik heb nooit kunnen lezen wat erop stond. Dan vraag je toch een nieuw boek? Ja, maar dat durfde ik niet. Ik was al zo vaak gezakt dat ik dacht dat ik... Nee, het is al goed, ja. En het is ook een beetje mijn schuld, ja. Op de avond van de toets was ik zo druk. Ik dacht, nou, dat zit wel goed. Maar veel belangrijker nog, waar zijn die lege zandzakken? Oh, kom maar mee. Dan was het denk ik toch de andere links, maar ik weet niet... Hoeveel linksen zijn er, Korrel? Ja. Oh ja, nou, hier is het. Ja, ik weet dus niet zo heel goed wat ik moet doen, hè. Dus iedere avond gooi ik hier door dit raam de lege zandzak naar buiten. Naar buiten? Ja, en dat ging eigenlijk hartstikke goed tot nu toe dan. En zij vonden het ook een goed plan. Oh, wel eens. Welles! Dus als ik het goed begrijp, dan ligt er onder dit raam een hele berg met lege zandzakken. Ja, nou als je het zo bekijkt wel, ja. Oh, ja, laat mij maar aan de kant op de berg. eentje. Ja, dan ligt er nog één. Nee, maar dat kan helemaal niet. Die zakken die lopen toch niet uit zichzelf weg. Hoe kan dat nou? Waar zijn ze dan gebleven? Iemand steelt ze. Ja. Iemand steelt ze. Oh, wat een mooie lege zandzak. Ik steel. Waarom zou iemand nou een lege zandzak willen stelen? Omdat er altijd nog wel een restje betoverd slaapzand in blijft zitten. Dus zo komen die korreltjes van mijn slaapzand tussen dat zwarte zand terecht. Oh, iemand steelt de lege zandzakken. Ja, maar wie doet nou zoiets? Oh, ik ga meteen die laatste zandzak halen. Nee, maar als ik dat niet doe, dan wordt die ook gejat. Laat liggen. We moeten weten wie ze steelt. Oké. Oeh. Laat mij maar. Wow.
weggejaagd, Korrel. Hallo? Nou ja, zeg. Ze is er nog niet eens. Heb ik me daarvoor een beetje lopen haasten? Ik had net zo goed rustig aan kunnen doen. Noxara! Noxara! Zo! Nachtschade. Wat dacht je? Ik neem lekker de tijd. Je kan die zandzakken natuurlijk ook zelf gaan halen, Noxara. Dat had gekund, ja. Maar dat is niet meer nodig. Volgens mij hebben we genoeg. Genoeg? Waarvoor? Hiervoor. Oh, zand. En ik moest net zo nodig. Niet blassen! Maar het is zand. Ja, zwart zand, ja. Genoeg zwart zand. Om alle kinderen van de wereld voor altijd gek te laten dromen. Zou die al eens in de gaten hebben, denk je? Dat moet toch haast wel? Ik hoef het alleen nog maar te vermengen. Met het kleine beetje zand van Klaas Vaak. En dan heb ik eindelijk genoeg om voor eens en voor altijd af te rekenen met die vervelende zandtovenaren. Geef jij mij die laatste zak zand eens aan. Dat gesleep met die zandzakken. Wat een plan! Want alle kinderen van de wereld zullen denken dat ze die nare dromen cadeau krijgen. Van Klaas Vaak. Nog even en Klaas Vaak is beetgenomen. Nog even en de nacht is Klaas Vaak vrij. Nog even en geen kind dat nog wil dromen. Nog even en dat zandkasteel is van mij. Van mij. Van mij. Nog even en dan hebben wij ons wapen. Nog even en zijn dromen zijn voorbij. Nog even en geen kind dat nog wil slapen. Nog even en dat zandkasteel is van mij. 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 Pardon? Huh? Dat zandkasteel is van mij. Prima. Maar als het regent wil ik wel naar binnen. Dat weet ik nog niet. Dat weet ik nog niet. Ik heb voor jou al die zandzakken zitten lopen te halen. Met gevaar voor eigen leven. Oh, met gevaar voor eigen leven. En waar was meneer bang voor dan, hè? Dat hij werd aangevallen door de zandkabouters. Zandkabouters? Ik lach om zandkabouters. Genoeg! Genoeg. En nu, dat zand.
Wat doen we? Wij doen helemaal niks. Ik moet nog een goede spreuk hebben. Die? Nee. Die? Nee. Wat is dit? Een zandvlooi? Ik haat zandvlooien. Roxana, haal die dingen weg. Haal die blok dingen weg. Zet niet hier. Roxana, wat is dit? Ik kan me niet meer bewegen. Dat is zo precies de bedoeling. Ik word bloednerveus van jou. En ook even je kwek houden. Begrepen? Laat de kindjes dromen door de tovenaar. Maak hun dromen gek en raar, de wereld door elkaar. Laat de kindjes dromen, maak in een kort bestek. Hun dromen raar en knettergek, vol waanzin en gevaar. Roxana, mag ik me alsjeblieft weer bewegen? Waarom? Ik wil ook een stukje zingen. A visto termino! Nog even, dan gebruiken wij ons water nog even. En zijn dromen zijn voorbij. Nog weer slapen, nog even. En dat zandkasteel is van mij. Van jou. Van mij. Van jou. Van mij. We hebben dus een heel groot probleem. Maar die Roxana, dat zegt mij helemaal niks. Ik snap het niet. Ja. Waarom zou iemand alle kinderen van de hele wereld gek willen laten dromen? Omdat het een verschrikkelijk mens is. Monstrueus. Hè? Wat? Monstrueus! Enorm. Groot. Lang. En ze woont in een vochtige grot. Vol schimmel. Ze is zelf ook helemaal beschimmeld. En ze heeft een kat. Met zulke klauwen. En die zit onder een vlooien. En ze heeft het boek ter duistere magie. Oh nee. Oh ja. En deze vrouw. Die tot alles in staat is. Heeft. Dankzij. Jou! Om en erbij 3 kuub slaapzand. Het ging genoeg is om alle kinderen van heel de wereld voor altijd gek te laten dromen. Korrel. Ja? Bedankt. Nou. Weg mijn mooie dromen. Ze zullen nooit meer komen. Die mooie, fijne dromen van Klaas Pak. Wat ga je doen? Met mijn spullen pakken. Ik ga weg. Weg? Ja. Wat moet ik nou tegen zo'n machtige heks? Ach, ik ben maar een zandtovenaar. Weg! Ja, ze heeft nu genoeg zand om alle kinderen van de hele wereld voor altijd gek te laten dromen, dankzij mij. Nou, dat lijkt me dan toch duidelijk. Over en uit, inpakken en wegwezen. Zandzak aan de wilgen, bye bye, zwaai zwaai, toedeledokie. Karel, wat krijgen we nou? Klaas Vaak geeft meteen op. Ja, het heeft toch geen nut? Je probeert het niet eens. Kijk eens naar alles wat je hebt opgebouwd. Je zandkasteel, alle zandkabouters.
is het is toch waard om voor te vechten? Zit het even tegen en zie je nergens licht in storm en wind en regen, toch een lach op je gezicht. Geen plekje om te schuilen, dus volg gewoon je spoor. Al zou je liever huilen, ga door! Ga door! Ach, hoe wat kan ik nou nog? Je bent toch een zandtover naar die tover de goot? Ja, om goed te doen, ja. Kom, wat? Kun je niet iets doen? Niks. Geen gejengel, geen gedoe. Pak er aan! Ja toch, oehoe? Hoog omhoog! En tand om tand, zet je hakken in het zand. Zit het even tegen en zie je nergens licht. In storm en wind en regen, toch een lach op je gezicht. Geen plekje om te schuilen, dus volg gewoon je spoor. Al zou je liever huilen, ga door, ga door. Geen gezanen, geen gezeur, kies partij, beken je kleur. Hou je grote droom in stand, zet je hakken in het zand. Geen gejengel, geen gedoe, pak de haren toe. Hoog omhoog en tand om tand, zet je hakken in het zand. Geen gezanen, geen gezeur, kies partij, beken je kleur. Hou je grote droom in stand, zet je hakken in het zand. Geen gejengel, geen gedoe, pak de haren toe. Hoog omhoog en tand om tand, zet je hakken in het zand. Geen gezanen, geen gezeur, kies partij, beken je kleur. Hou je grote droom in stand, zet je hakken in het zand. Geen gejengel, geen gedoe, pak de haren en toe. Hoog omhoog en tand om tand, zet je hakken in het zand. Vechten voor je eigen kant, zet je hakken in het zand. Tot die heks is afgebrand, zet je hakken in het zand. Oké. Maar wat weten we dan allemaal over die Noxana? Ze heeft een kat en ze woont in een grot in het Sprookjesbos. Dat is het! Het Sprookjesbos! Hoe bedoel je, dat is het? De kinderen van het Sprookjesbos. Die kunnen mij vast veel meer vertellen over die Noxana en hoe ik haar kan verslaan. Je bedoelt dat je met die kinderen in gesprek wil gaan als in een dialoog? Jazeker, oehoe. Geen gejengel, geen gedoe. Kom op! Ja, geen gejengel, geen gedoe, oehoe. Kom op! Ja. Zeg, korrel. Wie past er dan op het zandkasteel? Ja, dat is... Ik! Jongens, ik mag op jullie passen! Kapot! Ik kan niet meer. Ik heb al bijna een week niet meer geslapen. Klaas vaak is behoorlijk in de war. Ik snap er ook niks van. Al zijn dromen zijn echt vreselijk. Hier, ik heb een zak met spekjes bij me, maar... ik ben te moe om ze op te eten. Ik wil slapen. Ik ook. Maar ik wil niet dromen. Dus slaap ik niet. Hallo. Hallo. Bent u verdwaald? Ik heb u hier nog nooit eerder gezien. Ja, nee, dat komt. Ik werk voornamelijk 's nachts, dus misschien daarom. Mijn naam is Klaas. Klaas Vaak. De Klaas Vaak van het zand en de dromen?
Ja, dat ben ik. Aangenaam. Klaas Vaak! Bent u de Klaas Vaak die mij de gekste droom in jaren heeft gegeven? Klaas Vaak! Nee. Ik bezorg de kinderen mooie dromen. Maar mijn dromen zijn helemaal niet mooi. Klaas Vaak! Maar dat is niet mijn schuld. Nee. Iemand probeert mij in een kwaad maanlicht te zetten. Wie dan? Een heks. Maar ja, ik weet niets over haar. En als ik niets over haar weet, dan kan ik haar ook niet verslaan. En daarom ben ik hier. Ik heb jullie hulp nodig. Als ik haar te pakken krijg, dan... En waarom zouden wij wel iets van die heks weten dan? Nou ja, omdat ze hier woont. Hier bij jullie, in het Sprookjesbos. Hoe heet ze? Ze heet Noxana. En ze heeft een kat bij zich. En die heet Nachtschade. Oh, die ken ik. Ze woont niet in dit deel van het Sprookjesbos. Nee, ze woont in het donkere deel. En ze heeft een heel lekker huisje. Met koek, lollies, smekjes, chocola. Nee, hij bedoelt een andere heks. Die enge. Volgens mijn ouders is Noxana een van de allerslechtste heksen van het Sprookjesbos. Oh jee. In het donkere deel van het bos, waar amper iets groeit, waar amper iets bloeit. Leeft een dame zo sluw als een vos, zo vals als een slang, zo glad als een uil. Noxana. En ze tovert het liefst in de nacht, en heeft dan constant een staf bij de hand. Waar kan ik haar verslaan? In die toverstaf zit al haar kracht, dus breekt u die staf, bent u van haar af. Ja! In die toverstaf zit al haar kracht, dus breekt u die staf, bent u van haar af. Noxana. Oh, dus ik moet haar staf breken. Ja, dat is alles wat ik weet. Maar dat is al meer dan genoeg. Ach, ontzettend bedankt. Krijgen we dan al eindelijk weer mooie droom? Ja, want we doen geen ogen meer dicht. Ik ga dit oplossen. Dus nog heel eventjes volhouden. En na vanavond beloof ik jullie de mooiste dromen die jullie ooit gehad hebben. Dag! Meneer Vaak? Ja, Hans? Past u wel op? Oh, jazeker. Want dankzij jou weet ik nu hoe je moet vechten. En daar, en daar, en daar. Oehoe, op naar Noxana! Ik smeek het vuur. Het brandt, het brandt. Zak in het zand, zak in het zand. Totdat hij netjes is geplant. Zak in het zand! Oh, wat een smerige berg zand is dit. Noxana. Klaas. Eindelijk. Oh, laat me eruit, Noxana. Waarom? Je houdt toch zo van zand? Oh, ik krijg bijna geen lucht. Laat me eruit! Hoezo? Wou je alweer vechten dan? Ach, en je bent er nog maar net, Klaas. Wat kwam je eigenlijk doen? Kwam je me weer een mooie droom bezorgen? Jij verdient helemaal geen mooie droom. Jij verpest mijn mooie dromen. Jouw mooie dromen? Een dromensteler, dat is wat jij bent. Een ordinaire dromendief.
Waar heb jij het over? Weet je dat niet meer? Ooit was er een klein meisje, een schepje in de hand. Zo bouwde zij de mooiste zandkastelen aan het strand. Ze neuriede een wijsje, ze deed het elke dag. En op de hoogste toren kwam een vlag. Ooit was er een klein meisje, wat in de schemering steeds hoopte op dezelfde droom, vlak voor ze slapen ging. De droom van een paleisje, want in haar dromenland, daar woonde zij in een kasteel van zand. En haar moeder zei: vertrouw Klaas vaak. Als je je ogen sluit, dan komen al jouw mooiste dromen uit. Maar toen ik wakker werd, toen ik wakker werd, was er niets, was het weg. Het was alles als ervoor. Er was niets, het was weg, waardoor ik mijn droom verloor. En ja, dat hebben er zoveel, maar hij zette me klem. Hij bouwde zelf een zandkasteel, dus mijn droom kwam uit voor hem. Ooit was er een klein meisje, dat elke droom verdreef, omdat ze door Klaas vaak met lege handen achterbleef. Dat een meisje werd volwassen en dacht steeds aan Klaas vaak. Al jarenlang wil zij alleen maar wraak. Mijn mooiste droom uiteengespat, dat was maar het begin. Jij hebt mijn mooiste droom gejat, en jij woont er ook nog in. Klaas vaak heeft mensen uitgebuit, zijn dromen zijn een straf. Hij zoekt de mooiste dromen uit, en hij neemt ze van je af. Maar je hebt het helemaal verkeerd begrepen, Roxana. Oh, ik heb het verkeerd begrepen? Ja, ik heb nooit gezegd dat mijn dromen uitkomen. Daar gaat het niet om. Daar gaat het niet om. Daar gaat het wel om. Nee, maar mijn droom... Stil! Brand! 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 Ontruim de grot. En blijf kalm! Brand! Zes door in die tier! Er is niks aan de hand. Mama is gewoon even aan het toveren. Abscisso termino! Nachtschade. Ik heb een verrassing voor je. Wat dan? Dit! Hallo! Dit is je verrassing? Een oude knar in een hoop zand? Zeg! Niet zomaar een oude knar. Mag ik jou voorstellen aan Klaas Vaak? Nee! Is dit hem nou? Dit is hem nou! De enige echte! Maar wat doet hij hier? Wat doe jij hier? Nou, Klaas kwam even op de thee. Nee! Nee, natuurlijk niet! Nee, natuurlijk niet! Ah.
Ja, nu mag je plassen. Wat? Nee. Ga dat eens even ergens anders doen, zeg. Dat is hartstikke vies. Ik sta hier ook nog stikken. Oh, nu krijg ik nog natte... Heimat! Nachtschade. Heb jij misschien zin in iets lekkers? Oh, wat dacht je van een lekker muisje? En wat zou jij er dan van vinden als ik Klaas Vaak omtover in een lekker muisje? Nee. Nu! Oh. Zo, en nu ben jij aan de beurt, Noxana. Nee, Korrel, niet doen! Dat zou ik niet doen, kereltje. Luister naar je baas. Boot! Blijf weg, jij! Ik waarschuw jullie. Grijp haar! Wat is er in dit hier? Wat is dit? Ik kan me niet bewegen. Ik ook niet. Ik kan niks meer. Dachten jullie nou echt dat een oude uil en een zootje zandkabouters partij waren voor een heks? Hou hiermee op! Hoe laat ze gaan, Noxana? Je hebt mij toch al? Doe met mij wat je wil, maar laat hen vrij. Geen haar op mijn hoofd, Klaas Vaak. Ik maak een einde aan jou, je uil en al die smerige zandkabouters van je. Dan weet ik in ieder geval zeker dat ik geen verrassingen tegenkom als ik in jouw zandkasteel ga wonen vanavond. Wat? Dat ik in zo'n zandkasteel ga wonen vanavond. Liefie, wat hebben ze nou met jou gedaan? Rustig maar. Dag, Sarah. Shush. Het is al goed. Rustig maar. Het is al goed, liefje. Het is al goed. Ja. Oeh, Houdel. Wat doet ze? Ik kan het niet zien. Ja. Korrel. Ja. Wat doet ze? Ik zoek een goede spreuk om jullie allemaal te laten verdwijnen. Ze zoekt een goede spreuk om jullie allemaal te laten verdwijnen. Stomme tuinkabouter. Die? Nee. Zit het even tegen en zie je nergens licht. In storm en wind en regen, toch een lach op je gezicht. Geen plekje om te schuilen, dus volg gewoon je spoor. Al zou je liever huilen, ga door, ga door. Kut, stil! Ik probeer me te concentreren. Ach, wauw. Je liedje. Zing je slaapliedje. Ja. Slaap zacht. Slaap zacht. Kom, laat de slaap nu maar komen. Want Klaas Vaak, die brengt je naar dromenland. Waar wat je maar wil op je wacht. Hey, niet zo gapen zeg. Dan moet ik ook. Ja. Sorry, ik ben ineens zo moe. Misschien een klein dutje even. Ik zou eigenlijk ook wel even willen slapen. Wat doe jij? Niks. Jawel, jij doet iets. Wat kan ik nou doen? Ik ben maar een zandtovenaar. Ik vertrouw jou voor geen cent, Klaas Vaak. Sterker nog. Ik ga jou nu Slaap zacht. Oh, nee, ik zie je gapen, je bent al moe. Stop ermee! Slaap zacht. Mijn staf!
ga. Ik ga mijn stap halen en dan klaas maken. Oogjes toe. Ik geef je je dromen vannacht. Slaap zacht, slaap zacht. Ja, het is gelukt. Ze slapen. Ja, en nu? En nu wegwezen. Volg mij. Oh, Korrel, we kunnen ons allemaal niet bewegen. Oh ja. Oh, maar jij hebt de staf, Korrel. De staf! Ja. Ja, Korrel, doe iets. Ik kan me toch niet bewegen. Zeg eens, spreuk. Ja, wie een kuil graaft voor een ander, valt er zelf nee, een toverspreuk. Kijk in het boek van Noxana. Boek? Wacht even, ik weet niet zeker of ik iets kan... Zie je iets? Ja, wacht. Ja. Absisto initium. Nee, dat is de verkeerde. Dan kan ik me ook niet meer bewegen. Oh, sorry. Er is toch een andere spreuk. Een andere, wacht even. Ja. Absisto termino. Oh, dat is hem ook niet. Dat is hem. Oh, ja, dat is gelukt. Weg met die straf. Hallo. Kan iemand mij even helpen? Oh ja. Zo snel mogelijk weg hier. Weg, voordat ze wakker worden. Wacht. Wat hoor ik nou? Wat zeggen jullie? De staf, natuurlijk. De staf. Oh, de staf. Wat moest ik er ook weer mee doen? Breken. Weet je het wel zeker? Oh, nou ja. Daar gaat hij dan. 1, 2... Go! Oh, zandstorm! Zandstorm? Zandstorm! In de nacht, dan vlieg ik over de wereld en ga ik met op bezoek bij iedereen. In de nacht, in het licht van manensterren, blaas ik al mijn slaapzand over alle kindjes heen. Mijn taak is pas volbracht, als iemand slaapt en lacht, dan fluister ik slaapzacht in de nacht. Wel, of droom je niet? Is het waar wat je ziet?